a Corsol, pero também feliz noite. Naturalmente, que está na Holanda, que está seguindo nós, de papier nós estamos back, de uma edição sumamente interessante, então, maneira sempre, junto com Jaap Jonkers, de CDA número 27, então, Gwendolyn Mercelina, de PNP número 4, nós temos junto com o Bosso. O tópico de hoje é sumamente interessante, que espera que junto nós por deliberar compartir, pero também botar mira, o tipo de solução que nós que trazer, seguindo a linha de criar, a brug de diáspora junto. Mas esse é o qual que também pode nos chegar, ribe o ponto que nós está fazendo aqui. Nós temos outro comentário na maneira, essa aqui está uma preparação de IPCO, então essa é a intenção, para mira, a diferença que nós por fazer cambio sendo romana de reino também. Nós turta una de Koninkrijk, então nós turta quer de participação, então esse é o ponto principal de lança que nós está seguir atender, e o ponto que nós está assim. Então, aí, nós temos o tópico de vivienda e também integração. Seguro de nós diáspora de Koninkrijk, que é de reino. Nós temos conversação interessante, en zoals jullie al weten, Jaap. Hi, goedenavond, Gwendol, iedereen. Ja. Bedankt voor zeggen Bonsiman. Wat zei je? We zeggen Bonsiman. Een goede week, Bonsiman. Oh, Bonsiman. Hallo, goedenavond iedereen. Wat leuk dat jullie er zijn, weer. We hebben een hele bijzondere week achter de rug qua politiek natuurlijk. De Nederlandse regering is gevallen. Maar aan de andere kant ook hebben we natuurlijk gezien wat er nog allemaal te doen is op het gebied van de kinderopvangtoeslagaffaire. En wij gaan het vanavond hebben over wonen en integratie. Een ongelooflijk belangrijk thema, denk ik, voor heel veel mensen van de Antillen, van de eilanden, maar ook hier in Nederland. Dus laten we snel, Gwendol, onze gasten erbij halen, zodat we ook direct over kunnen gaan en in gesprek kunnen gaan. Zeker weten. Net zoals je net hebt gezegd, we hebben vandaag ook Harry Isenia, meneer Harry Isenia. Geen onbekende voor ons. Hij is een great fan. He's been following all the episodes. En net zoals meneer Dachat Willems. It is a pleasure to share this platform with him this time. Voor mij zijn allebei heren die het begrip van wonen en integratie binnen het Koninkrijk heel goed door elkaar hebben. En hopelijk hebben we vandaag een hele interessante, maar ook een participatieve gesprek met elkaar. Oké, ja. Goedenavond. Welkom ook aan de volgers. Bedankt om mij uit te nodigen in jullie programma. Een hele interessante programma trouwens. En ik hoop dat wij vanavond echt over wonen en integratie meer duidelijkheid kunnen brengen voor onze volgers. Zeker voor onze Curaçaoënaars. Die in petto hebben om hier richting Nederland te komen. Ik denk dat wij gewoon duidelijk moeten gaan laten beseffen hoe de situatie nu in elkaar zit nu, hier in Nederland wat betreft wonen en integratie. Dus samen met Dashenko gaan we dat nu vanavond lekker bespreken en echt interessant van maken. Zeker weten. Meneer Dashenko? Bonoggi, Tourende, naar Curaçao. Ja, goedenavond. Voor mij is het een eer. Toen Jaap me benaderde, of Café me belde, en ik had zoiets van, graag wil ik deelnemen aan het programma, om inderdaad over wonen en integreren in de integratie in Nederland te hebben. Omdat, in mijn beroep kom ik dat elke dag tegen, al 26 jaar. En ook privé, in mijn privé. Als mijn telefoon bijvoorbeeld ook kon spreken, dan krioelt mijn telefoon en mijn apps over zulke gevallen. Over mensen die die mensen niet eens hier naartoe willen immigreren, maar ik heb het altijd verhuizend genoemd. Want we zitten binnen het Koninkrijk. Mensen die van het ene deel van het Koninkrijk naar het andere deel willen verhuizen. Met alle gevolgen van dien. Want, en echt, als ik het heb over gevolgen, echt zeer erge, soms erge omstandigheden.
Maar ik heb zoiets van laten we gewoon gaan beginnen, zodat we gewoon met elkaar erover kunnen praten en ook informatie verstrekken aan de mensen die naar het programma kijken. En laat dit misschien een begin of eerste stap zijn naar mogelijke oplossingen of wat betere ontvangst en opvangen en begeleiden van de mensen die hier naartoe vanuit Curaçao verhuizen. Zeker weten. Of ook tegenover elkaar, want we vergeten ook dat er heel veel Nederlanders ook naar het Caribisch gebied zijn verhuisd. Ja, en dat is ook het ding van onze circulaire koninkrijk. Ja. Ja, heren, wij zijn natuurlijk heel benieuwd in het thema wonen en integratie. Wat gaat er goed, maar ook vooral wat kan er beter? Henry, mag ik jou het woord geven om te beginnen met die vraag te beantwoorden? Nou, maak je borst nat, want er is heel veel die volgens mij, mijn ervaring van 20 jaar dat ik nu werk in de wooncoöperatiewereld. Ik wil toch een beetje over mezelf vertellen wat ik dagelijks doe. Ik zit in het sociaal beheer, dat houdt in, ik ga over overlast in de wijken. Ik doe ook een beetje incasso. Helaas ook uitzettingen. Wat we ook doen is participatie in de wijken. Om terug te komen op jouw vraag. Weet u, in mijn vriendenkring hebben we altijd een discussie over integratie. En ik zeg ten alle tijde, integratie heeft gefaald. Waarom heeft integratie gefaald? Omdat hetgene die dat heeft ontwikkeld, bedacht, was vergeten. Integratie gaat niet alleen over het persoon die moet integreren, maar het gaat over de maatschappij waar de persoon naartoe moet. En als die maatschappij de deuren niet opent, zodat die persoon binnen kan komen en ontvangen kunnen worden, dan is de integratie niet geslaagd. En dat zie ik terug in de wijken. Je ziet dat heel veel mensen die wonen in anonimiteit, omdat ze voelen zich niet geaccepteerd. Aan de ene kant, ze zijn de taal niet machtig. Ze krijgen ook niet de kans om die taal uit te spreken. Maar je ziet ook, wat betreft werk en dergelijke, dat die mensen gewoon aan de zijkant wordt gezet. Weet je, en voor ons van wooncoöperatie is dat ontzettend vervelend. Want kijk, wij willen ontzettend veel zorgen voor het cohesie, het sociale cohesie in de wijken. Verbintenis, dat zoeken wij. Dat is mijn primaire taak, zeg maar. En je ziet dat dat heel moeilijk gebeurt. En als we praten over wonen, als ik een slag maak naar wonen. Vanaf 2016, op het moment dat de pas- en toewijzen is geïntroduceerd, hebben we gemerkt dat er is een stagnatie gebeurd in de wachtlijst voor woningen, voor sociale woningen. Ik wil even ook uitleggen waarom. Vroeger had je sociale stelsel en de vrije sector. Die twee stelsels. Ja, vrije sector en sociale stelsels. In de sociale stelsel, bij 2016, bij pas en toewijzen, hebben ze schijven geïntroduceerd in die sociale stelsel. Waarom? Kijk, vroeger iemand met een uitkering, ik noem maar iets. Kijk, ik ga geen exacte bedrag noemen. Ik doe een voorbeeld. Als iemand €1500 kreeg voor een gezinsuitkering, die kon tot de huurgrens een sociale woning verhuren. Dus dat betekent dat hij bijvoorbeeld 300 zoveel betaalde en de huurtoeslag was de rest, dus bijna de helft. Bij de verandering van pas en toewijzen, zo'n persoon die komt terecht in een schijf. Dus die kan niet de hele sociale stelsel gebruik van maken. Nee, die maakt gebruik alleen van bepaalde schijven in het sociale stelsel. Hetgene die dat helemaal heeft bedacht, heeft één ding vergeten. Dat de corporaties zijn in het wereld geroepen om te zorgen voor de kwetsbare mensen in de maatschappij. Dus we verhuren woningen aan die mensen met een kleine portemonnee. En daar precies gingen we tornen. En wat gebeurt er nu? Iedereen die daar beneden zit,
zit in die schijven, want 6 van de 10 zijn mensen met lage inkomens, uitkeringsgerechtigden, mensen die komen van de forensische zorg, die hebben ook een kleine portemonnee. Die zitten daar allemaal daar beneden en hun moeten vechten voor een woning. Dat is 1. 2, wat je ziet ook, je ziet bergafwaarts dat de wijken achteruit gaan. Waarom? Omdat de woningen, de goedkope woningen, zitten in een bepaald gebied. In het verleden kon je een balans zoeken. Je hebt werkende mensen, je hebt mensen met een uitkering in dezelfde straat. Maar nu heb je straten met alleen uitkeringgerechtigden, met even respect. Betekent niet dat het asociaal is, nee. Maar je ziet wel dat de koopkracht van de wijk achteruit gaat. Je ziet mensen wonen in anonimiteit. Je ziet ontzettend veel overlast. Want je krijgt heel veel van mensen met forensische zorg die we moeten een woning geven. We moeten statushouders plaatsen. We moeten mensen uit de gevangenis. Die komen terug in de maatschappij. Moet ook een woning krijgen. Die komen allemaal in dezelfde klein gebied. Waar de woningen goedkoop zijn. Dus dat heeft gezorgd dat wij als corporatie zijnde met handen in onze haar zitten. Heel vervelend. Ja. En Daschenko, wat vind jij hiervan als je dit zo hoort? Heb je dan aanvulling op dit verhaal? Ben je het helemaal met Harry eens? Ook in jouw ervaring als speciaal medewerker? Kijk, dat ken ik, maar als je het hebt over bijvoorbeeld komen wonen. Weet je, toen ik studeerde, hebben we een programma gemaakt van Takemandami. En Takemandami betekent van ja, weet je, wie heeft mij, weet je, gewoon bewogen om een reden, om de keuze te maken om in Nederland te komen vestigen. En, weet je, en toen zei ik van het leven en wonen in Nederland is survival of the fittest. Want bijvoorbeeld mensen die komen hier naartoe en je ziet van in de eerste 3 tot 6 maanden gaat het al verkeerd. Omdat bijvoorbeeld tegenwoordig het kunnen inschrijven om bijvoorbeeld dat je bestaat in Nederland en dat je een BSN-nummer hebt om dan de zaken te kunnen regelen vanuit Curaçao, soms duurt het bijna 6 weken. En in die tussentijd begint het al met schulden, het niet kunnen verblijven bij familie of waar je verblijft, zwerven, mensen met kinderen die ook dan problemen krijgen met instanties, bijvoorbeeld zoals jeugdzorg en dergelijke. Maar om terug te komen naar het verhaal van meneer Isenia, bijvoorbeeld in Rotterdam heb je ook nog erbij de huisvestingsvergunning. Dus dat zijn wat ze dan de rode gebieden noemen. Bepaalde gebieden, als je een bepaalde inkomen hebt of duo of wat dan ook, kan je daar niet gaan wonen. Soms krijgen mensen een woning aangeboden, maar op basis van het huisvestingsvergunning wordt de woning afgewezen. Dus allemaal drempels die het wonen moeilijk maakt. Moeilijker maakt, ja, inderdaad. Moeilijker maakt, want voordat je kan integreren, moet er eerst het een en ander gebeuren. En wat er voor het integreren komt, is dat je bijvoorbeeld, je hebt een plek om te wonen, je hebt een adres om in te schrijven, zodat je dan beroep kan doen op alle voorzieningen. Je hebt een adres dat je bijvoorbeeld via de gemeente bij mij met een WMO-indicatie en een ondersteuningsplan met daarin op welke gebieden je begeleiding nodig hebt. Dan kunnen we gaan praten van integreren. En de heer Isene heeft gelijk, want vanaf in de jaren 90, toen had je al die Antilliaanse projecten toen. Want ik heb in verschillende steden gewerkt. Ja, ik heb van alles gezien. Toen al had men over de multiculturele samenleving. Het is een mislukking geweest van alle overheden. Een mislukking. Waarom zegt u dat? Waarom zegt u dat? Dat het een mislukking is geweest? Weet je waarom? Omdat, kijk, om mensen te laten integreren, het is een kwestie van elkaar halverwege ontmoeten. En in die periode had je heel veel ontmoedigingsbeleid. Ik weet nog, een wethouder zei tegen mij, een burgemeester zei tegen mij, ja meneer Willems, je benoemt allerlei punten nu om de mensen te begeleiden, maar het moet geen bedje gespreid zijn. Ik weet nog, in de jaren 90 had men zelfs op Curaçao een centrum voor lichting Antillianen opgericht om de toestroom van de Curaçao naar China toe in te dammen.
Dan men moet eerst daar naartoe om allerlei dingen, om ze te ontmoedigen om hier naartoe te komen. Fiasco. Ja. Want de mensen bleven komen. Ja. Net zoals nu. Weet je, kijk, ik zal jullie iets laten zien. Kennen jullie dit? Nee, ik niet. Oké, ik zal het naar jou toesturen, Jaap Jonkers. Zeker. Dat is van de adviescommissie aanpak criminaliteitsproblematiek onder Antillianen en alles. Ik was ook lid van die commissie. In allerlei hotels ging ik. Dus je tekende, €150 gulden kreeg je. Dit ging ook naar de Kamer. Want ik heb de stukken van de Kamer ook. Ja. Hiermee is heel weinig gedaan. Ja? Okay. Dit is vanuit de Antillianen, dus alle mensen die werken, dit is gewoon. Daarom heet het de missing links, de ontwijkende schakels. Net lo che falta. Juist. Ja. Vanuit dus er moet politieke wil, ja, ook zijn om het te doen. Want nu ook zie je hier in Rotterdam, en je kent mensen dat de gemeente gewoon tegen hun zegt van ja, ga terug. Ja. Omdat men is zo strak geworden om bijvoorbeeld mensen te kunnen helpen of mensen richting de maatschappelijke opvang te sturen om ze te helpen. Ja. En dat snap ik ook, omdat aan de andere kant zeg ik van mensen, als jullie besluiten om naar Nederland te komen, besef wel, het is een kwestie van lange ademhalen. Je hebt te maken met allerlei regels en wetten en bureaucratie, hè? Ja. Bureaucratie en zorg dat het een en ander wel goed geregeld is. Volgens ik heb een rapport van de CBS gelezen ook. En dit is ook heel belangrijk in de discussie, laat me zo zeggen. Want ongeveer 1/3 van de Antillianen, of die in Nederland zijn geboren, met een eigen huishouden, woont in een buurt waar alleen maar ook Antillianen wonen. Correct, ghettovorming. Correct. Dus in die zin, voor ons als politici, is het heel belangrijk om te weten hoe kun je die samenstelling, die circulaire vorming van een koninkrijk, want we zijn ook allemaal Nederlanders, maar ook in die zin van die samenstelling goed, die participatie van iedereen goed in de gaten te houden, dat wij geen groeperingen zullen bouwen. Het gebeurt ook hier op Curaçao, maar op een andere vlakte, in de zin van, je krijgt de groepen van Hollandees pudiente, dus Nederlanders die, ook omdat ze met de euro's hier naartoe komen, die maken een hele andere community, gated community, dat ze alleen maar hier blijven wonen. Precies, de segregatie is de andere tegenstelling van de integratie. Dus, ja, maar dat bedoel ik zo net. Wat moeten wij als politici in die zin doen? Kijk, het is simpel, hè. Kijk, de Rijk, die legt neer op corporaties de wetten en de regels. Weet je wel? En daarom had ik aangegeven zo net. Kijk, op het moment dat mensen worden gerangschikt op inkomen, dat iedereen in die straat 10 cent moet verdienen om daar te wonen. Je bent zelf een beetje ghettovorming aan het creëren. Kijk, nu zijn we bezig met de burgemeester in de stad waar ik werk. Dat is precies aan de rand van Rotterdam. Proberen wij maatwerk te introduceren. Wat betekent maatwerk? Dat wij zelf, ik noem maar iets met zeven respect, in een portiek waar, ik noem maar iets, waar 3 buitenlanders wonen, of 4 buitenlanders, 2 Nederlanders, dat wij een beetje balans kunnen houden in de zin van elkaar trekken en de sociale controle in stand houden. Dat is de enige manier. Want kijk, als meneer Pietersen nummer 1 staat, hè, en we weten dat meneer Pietersen een waslijst van overlast heeft veroorzaakt bij Vestia, een andere corporatie. Op het moment dat meneer Pietersen gaat verhuizen, vraagt Vestia of vraagt degene die de verhuurder huurdersgedrag. Nou, als jij een slechte huurder bij mij bent en je krijgt een andere woning, nou, ik teken niet vandaag, ik teken vanaf gisteren. Want ik wil jou wegsturen. Hele domme systeem is dat. Maar we krijgen het binnen, we zien dat het een overlastsituatiepersoon is. En die komt in een portiek te zitten waar we weten, er is al genoeg overlast aanwezig.
We moeten hen accepteren. We kunnen niet zeggen, nee, we geven jou die woning niet. Weet je, dus wij lopen ook tegen situaties dat wij zelf niks eraan kan doen. En dat vind ik jammer. En we praten over wijken, over mensen. Kijk, voor ons de mens staat centraal in de wijken. Maar op deze manier, kijk, die wijken, die worden gewoon no-go areas. En kijk, in Rotterdam zijn ze bezig met die olievlek te bonjouren richting al de gemeentes eromheen. Maar de gemeentes eromheen krijgen al die problematieken. Zitten mee. En kunnen die, laten we zeggen, die vangnet niet hebben of zijn niet goed voorbereid om met die culturele aspecten te counteract. Nou, dat doen we zeker. We hebben een commentaar hier van mevrouw Esther Rogers. Op die commentaar wilde ik reageren, graag. Goed zo, meneer. Ja, maar iedereen wil in Rotterdam vestigen. Zo niet wijken ze wijken ze naar Amsterdam, terwijl gemeenten Groningen, Zwolle ook bestaan. Ja, meneer. Kijk, heel vaak heb ik deze commentaar gehoord. En weet je, soms in mijn kring, dan zeg ik van larikoek. En waarom? Laten we wel wezen, mensen. Iedereen, ook onder studenten, want toen ik studeerde ook, als ze vanuit Curaçao komen, dan gaan ze niet bijvoorbeeld naar Groningen. Kampen of Groningen. Ze gaan waar er mensen wonen die ze kennen. Familie en vrienden. Overal ter wereld. Overal ter wereld. Zelfs de vluchteling die vanuit het Midden-Oosten komt, doet het. Dus daarom noem ik het larikoek. Ten tweede, die dame heeft het over Zwolle en dergelijke. Ik zal die dame even vertellen vanuit mijn ervaring. Ik heb in Amsterdam in de Bijlmer gewerkt, 5 jaar lang. Kernconcentratie van mensen uit Curaçao. Ja. Toen het probleem daar begon, wat heeft de gemeente Amsterdam gedaan? Het probleem verschoven naar, zoals Henry nu zegt, naar Almere. Ja, de olievlek, hè? Bijlmer verbouwd naar Almere. Ja. Toen daar in Almere, die rapport zal ik ook naar jullie sturen, hebben we ook een onderzoek gedaan. En dat rapport heet Een Prachtig Land. Toen vertelde iemand aan mij van, ik kwam naar Nederland omdat ik dacht dat Rotterdam, Nederland een prachtig land is. Over Zwolle bestaan gesproken, ik weet niet dat die dame Holtenbroek kent, misschien nu is het anders geworden. Daar kom je palmbomen planten, want daar wemelde het ook van mensen uit Curaçao. Zo kan ik Lelystad benoemen. Zo kan ik inderdaad. benoemen. Dus mensen, hou even op daarmee. Diaspora, hè? Overal zijn we. Daarmee op. Ja, want iedereen gaat naartoe, want waar ze geholpen kunnen worden in die zin van, ik heb Tashenko, Harry en Gwendel daar, die ken ik. Ja. Als ik daar kom, die kunnen me wegwijs maken en helpen en dergelijke. Want zo gaat het. Ja, maar zo werkt het, ja. Precies. Want de ene die zegt tegen de andere, soms ook, want dan moeten we ook ermee op. Maar Esther zegt, maar wat kom je dan doen? Wat kom je doen? Moet je eerst de vraag zijn. En niet zomaar komen en wil uitkering ontvangen. Toen ik hier kwam, was mijn mentaliteit, als ik op Curaçao moet werken, om te eten, ga ik hier ook doen. Er is kans genoeg om jou te ontwikkelen. Het begint bij jezelf. Kijk, gelijk heeft ze. Daarom zei ik in het begin over wonen en dingen in Nederland is survival of the fittest. Want iedereen die hier naartoe komt, heeft een doel. Of is het bijvoorbeeld betere onderwijs voor de kinderen, mogelijkheid voor zichzelf om te werken, of bijvoorbeeld voor studerende kinderen, daarom zeg ik ook, iemand die in de zon gaat staan op Curaçao, om die onderstand te krijgen, hè, en als die persoon hier komt, hè, al is het in de ghetto hier in Rotterdam, of in Zuid, of wat dan ook, hè, en die persoon heeft zijn huis gekregen, en die persoon ontvangt een uitkering, en hij kan met zijn pas in die automaat, en niemand weet dat hij een uitkering heeft, voor hem of haar is hij vooruit gegaan. Ja, ik praat nu vanuit de mentaliteit, de mensen waarmee ik heb voor hem. Maar je hebt gelijk. Is hij vooruit gegaan. De kinderen gaan naar school.
De situatie is wat beter geworden dan op Curaçao. Voor die persoon is die persoon vooruit gegaan en heeft hij of zij bepaalde doel bereikt. Niet dat het alles is, maar... Nee, maar de basisdingen heeft hij wel. Wat hij op Curaçao in feite niet heeft. Weet je wel, en in dat stadium zitten wij niet op dit moment. Kijk, je ziet dat mensen... We hebben ook die stap genomen, mensen. Weet je, we hadden een dag of 2, 3 geleden... Heeft iemand een commentaar op Facebook gezet, de Schenko. Die gaf aan... we hadden een hele discussie erover gehad. Heel leuk trouwens. Die vertelde, ik heb mensen geholpen en ik vind dat mensen niet hier naartoe moeten komen. Nou, ik werk 20 jaar in de wooncoöperatiewereld. Ik weet hoe de situatie is. Maar ik zou niemand kunnen aanraden om die stap niet te nemen. Want we hebben allemaal de stap gedaan voor een betere leven. En als op Curaçao dat je brood met suiker eet en je wil je leven verbeteren, wie ben ik om jou te zeggen niet komen? Alleen, ik moet je wel waarschuwen en op de hoogte zetten hoe de situatie in elkaar zit op dit moment. En dat het niet makkelijk is. En dat je moet zorgen voor een lange adem, omdat het gaat wel best lang duren voordat je in aanmerking komt voor een woning. En ik denk op die manier gaan we met elkaar om. En elkaar niet zeggen, nee, kom niet, nee. Je mag komen van mij, alleen kijk naar de regels, kijk naar de situaties. Weet je wel, dus. En ik vind, en dat merk je ook, kijk, er zijn heel veel mensen die komen, die worden hier getriggerd naartoe met een verhaal. En dan staan ze op Schiphol. Niemand komt hen ophalen. En je ziet dat heel veel mensen bijspringen om te helpen. Kijk, ik zou die mensen met een goed hart aanraden. Kijk, het is goed dat je mensen helpt. Maar wees voorzichtig, want als je mensen gaat helpen en je hebt de know-how niet, je hebt de netwerk niet, je weet niet het weg naar boven om die mensen te helpen, dan wordt het probleem jouw probleem. En dan help je die persoon ook niet. Weet je wel, dus als je wil mensen helpen, zorg dat je professionele hulp ook gelijk inschakelt voor die mensen, om die mensen te helpen. En kijk, richting Jaap, jong. Jaap, kijk, het is, waarom zeg ik van politieke wil? Ik neem het voorbeeld van hier in Rotterdam. Ik werk in Rotterdam nu, al 15 jaar nu. Het probleem kan je oplossen of beheersbaar maken, laat ik het zo noemen. Oplossen niet, beheersbaar maken door begeleiding, ondersteuning en opvang. En opvang, in welke manier bedoel ik het? Gewoon inderdaad dat je niet zegt van nee, ik wil niet dat ze komen. Als mensen zich bij jou melden, het is niet voor niks dat mensen bij de gemeente aankloppen. Het is niet omdat bijvoorbeeld, want heel vaak, ik zeg ook tegen Curaçaoenaars, als je daar naartoe gaat, je moet aangeven dat je een hulpvraag hebt, dat je problemen hebt op die en die gebieden. Ga niet daar naartoe zeggen van, ik heb een woning nodig. Want ze zeggen tegen jou, we zijn geen woningbouwvereniging, misschien moet je bij Harry zijn. Of je hebt een voorschot nodig, ik heb een gelijk voorschot. Je moet gewoon daar vertellen, omdat daar zitten mensen die een zorgvraag voor duidelijking met jou doen. En op basis daarvan wordt er een plan gemaakt en dat je dan via een WMO-indicatie ondersteuning krijgt. Net zoals bijvoorbeeld de studenten, zijn er ook heel veel problemen. Het gaat om begeleiden, ondersteunen. Precies. En weet je wat het ook is? Wat Harry ook zegt. Veel mensen die gaan achter verhalen van mensen. Bijvoorbeeld als ik zeg van, ik binnen 6 maanden had ik 1000 dingen. Mijn situatie is niet Harry's situatie. Jouw situatie, nee, zeker. Maar in deze zin, als ik mag onderbreken. Wat zijn de dingen bijvoorbeeld, want ik denk voor ons, als wij die de brug proberen te maken, Jaap en Gwendel, als politici, moeten we meer emphasis, moeten we meer onderdrukken over de sociale kanten van de statuut, zodanig dat wij deze verhoudingen beter kunnen regelen binnen het Koninkrijk? Yes, man. Nee.
Nou, laat ik even inhaken. Wat voor mij de struikelblokken zijn. Kijk, het is een manier om mensen min of meer te verbieden om hier naartoe te komen. Ik ga een paar voorbeelden noemen. Als ik heb een hoger inkomen, iemand aanneemt die uit Curaçao komt en die gaat bij de sociale dienst aankloppen. Weet je wat ze zeggen tegen hem of haar? Meneer Isenia, die verdient genoeg. Die moet jou geld geven. Jij woont bij iemand die het breed heeft, dus wij gaan jou geen geld geven. Oké, die krijgt geen geld. Als diezelfde persoon bij iemand gaat inwonen die een uitkering heeft, die persoon verliest alles. Zijn huurtoeslag wordt erop gekort, zijn zorgtoeslag wordt erop gekort. Dus van alle kanten is er een probleem. Dus wat gebeurt er? Zo'n persoon kan bij nergens, bij niemand inschrijven. Dat is het probleem. Dus daar moeten we zien dat in te korten. Nee, maar Harry, daarom benoem ik het. Kijk, los van die toeslagen en die dingen en die regels, die zijn er prima. Daarom benoem ik het van over, als ik het heb over opvangen, begeleiden en ondersteunen, heb ik het vanaf het moment dat die persoon bij de gemeente aanklopt. En niet bijvoorbeeld ontmoedigen en niet soms dat mensen krijgen te horen van ja, nee, ga terug. Nee, want als je die persoon zegt ga terug, dan gaat die persoon niet terug. Dan gaat die persoon allerlei mogelijkheden blijven zoeken om toch een postadres te krijgen om te helpen en dergelijke. En dat ze dan in allerlei problemen terechtkomen. En de gemeente, die geeft tegenwoordig zelf postadres. Postadressen, ja. De enige ding is, we zijn wel Nederlanders. Dus onze paspoort, precies. En alleen zijn we niet-Westers. Dat is het. Daarom behoren we in een niet-Westerse groepering. Maar we zijn wel Nederlanders. And we didn't ask for that. Juist. En weet je wat het is? Het klopt al helemaal niet als ik me ga inschrijven als Nederlander. Ik heb een Rijkspaspoort van het Rijk. En dat ik toch op die uitdraai, er worden allerlei dingen aan mij gevraagd. Waar is je moeder geboren? Waar is je vader geboren? Waar ben je geboren? Ja. En in de gemeente ben ik toch, ondanks een rechtspraak, een uitspraak van de rechter, word ik toch niet onder de, laat ik het zo noemen, witte Nederlander dingen. Dan word ik toch een beetje van, uit Curaçao. Als we dit ook een beetje kunnen aanzetten, want ja, wat meneer Datchenko en ook Harry aan het zeggen zijn, ja, in het voorbeeld, is ook een gedeelte van de institutioneel racisme. En dat hebben we ook gezien, wat er is gebeurd met de val van het kabinet nu. In de toeslagenaffaire. Maar het gebeurt niet alleen maar in de toeslagenaffaire. Het gebeurt ook in integratie. Het gebeurt ook in de woningsbeleid. Het gebeurt ook allemaal. Dus in die zin is de punt van dat wij moeten bewaken, als politici ook, hoe wij de mens, dus als de mens centraal staat voor ons, hoe wij de mens kunnen beschermen zonder het probleem van discriminatie als eerste oogspunt te krijgen. Nou, weet je, ik wil even onderbreken. Kijk, weet je wat mij echt dwars zit? Ik zit in een soort groep van wijkteam van de gemeente, de wethouder, burgemeester. Dat we om de 2 maanden bij elkaar komen om te praten over problematieken. Dat gebeurt in de wijk. En we geven aan dat, kijk, er zijn een bepaalde groep. Hun hebben niet voor gekozen. Hun hebben een klein portemonnee. De gemeente zijn taak is, hun weten van tevoren, dat zijn mensen of met schulden, of met problematieken. Je ziet ook huisgeweld, want dat komt allemaal te pas. Ze weten van die problematieken. Maar ze hebben iets van, weet je, we houden het gewoon ver van ons bedje. Ze bekijken het maar. Terwijl, ik zeg, als je preventief in actie komt, je weet van die problemen, probeer die mensen te helpen, dan ben je een stap verder. Weet je wel, en dat is precies de mentaliteit dat ik heel vervelend vind in bepaalde gemeentes. Hun weten van die problematieken, hun weten wat gaande is, maar hun doen niks. Ik ga je een voorbeeld geven over participatie, sorry. Iets dat mij echt heeft geraakt. Participatie is voor ons, we willen dat mensen in de wijk
met bepaalde plannen komen of ideeën komen. En mijn taak is de participatie te faciliteren. Nou, ik werkte in een wijk, multicultureel, maar het was een wijk die vroeger een dorp was. Het is een stad die de laatste 7 jaar heeft zich aangesloten aan Woonnet Rijnmond. Dus dat betekent, de olievlek van Rotterdam is nu zijn ingang aan het doen in dat stad. Dus je ziet heel veel botsing. Heel veel donkere mensen komen daar wonen. En de oude garde, die vecht tegen dat. Dus we moesten geld investeren voor de sociale cohesie. Mensen bij elkaar brengen, mensen elkaar leren kennen. Nou, een groep van de oude garde heeft ons benaderd. Hun hebben een plan. Ik zeg, oké, leuk. Nou, hoeveel geld hebben jullie? Zo en zo. Hen krijgen het geld. Op een gegeven moment ben ik achtergekomen dat een paar mensen die heeft me benaderd en die geven aan, ja, jullie zijn wel een rare corporatie. Waarom geven jullie geld om alleen een blanke groep te subsidiëren? Ik zeg, hè? Nee, het is voor de hele wijk. Wat gebeurt er? En dat vond ik zo apart. In die groep waren er heel veel van die huidige bewoners van dat stad die tegen waren over al die nieuwe bewoners die zijn komen wonen. Antillianen, Dominicanen, noem maar op. Dat vonden ze niks. Dus wat willen ze doen als participatie? Ze willen bij elkaar komen om erover te praten. En met elkaar eens te worden. Mensen, we moeten toch die buitenlanders een kans geven. Want als we blijven vechten tegenover dat groep, gaan we niet winnen. Want het is niet een kwestie dat de corporatie dat wil. Het is iets van de Rijk, weet je wel. Ja. Dus uiteindelijk we moeten gaan afsluiten. We moeten gaan afsluiten, okay. Want we zijn al over ons half uurtje. Maar iedereen ziet ook, dit is een absolutely... Er moet een vervolg komen, want... want dit is echt een zware thema, hoor. Ja. Een zware, maar heel interessante thema dat wij ook zelf als politici met de ideeën die we en possibele oplossingen die we samen in onze discussie vandaag hebben aangebracht, vooral in de zin van als je integratie en woning aanpakt, moet je het ook zien in een circulair koninkrijk. Ik vind het jammer. Ik vind het jammer dat wij niet praten over de Curaçaose wijken. Want dat is ook van belang in deze diaspora. Dat vind ik wel jammer. Maar het komt misschien in onze tweede gedeelte. Maar laten we ook contact houden met elkaar. Zeker weten. Meneer Datchenko en Harry, hebben jullie een laatste woord vooral in de zin van wat wij als politici, Jaap en Gwendel, moeten gaan doen binnen het Koninkrijk voor woning en integratie? Nou, wat jullie moeten doen... sorry. Ga maar door. Ik denk, kijk, zowel voor jou, Gwendel, als Jaap. En ik volg je al een tijdje, Gwendel. En Jaap ken ik niet. En Jaap, bij deze even voor de record. Van de week, toen je me belde, ik heb jouw naam veranderd, hè. Want ik ga je Juan noemen. Juan. Weet je, dus niet Jaap, maar Juan. Ja, dat is goed. Want die naam past meer bij jou en in verband met je achtergrond. Dus bij deze, ik noem je voortaan Juan. Maar ik heb zoiets van, jullie zijn hiermee begonnen en jullie moeten gewoon hiermee doorgaan. Doorgaan in die zin van, inderdaad, niet alleen maar misschien Harry en ik, maar gewoon iedereen die jullie kunnen feeden met informatie en eventueel mogelijk oplossen. Bijvoorbeeld, ik ga dit zeker naar jullie straks e-mail en dingen, dan kan ik het sturen naar jullie. Ik heb nog meer informatie hierover over dingen, omdat ik feed jullie met alle informatie die ik heb, dat jullie ook kunnen lezen. En van daaruit kan je ook allerlei dingen bedenken en mogelijke oplossingen. Want wij zitten gewoon in een groot huis dat het Koninkrijk heet. En het kan niet zo zijn dat bijvoorbeeld in huis van buur meneer A het goed gaat. En in de huis van meneer B gaat het slecht, terwijl meneer A weet dat het slecht gaat in het huis van meneer B. No way. We moeten elkaar naar elkaar toe komen. Elkaar halverwege ontmoeten. Meneer Harry? Nou, het allerbelangrijkste voor jullie beiden is luister naar de burgers.
luister, alstublieft, luister. Er zijn te veel problematieken in wijken, in steden, overal. Luister naar de mens. Maak die mens centraal in alles wat jullie doen. In alle plannen, als jullie iets bedenken, jullie gedachtegang moet gaan naar het mens, naar de mens. Die heeft die aandacht nodig. Dat is het. Ik wil nog eentje erbij. En Dank hij je, heeft het meneer. over... Ja, Hij heeft ja. het over... Ja. Mag ik even... Ja. Harry had Zeker, het zeker. Harry had het over naar de wijken. En om een brug te slaan naar Curaçao, naar jou toe, Gwendel. Ga AUB. Ik wil dat dit stopt. Ga niet alleen maar tijdens de verkiezingscampagnes de wijken in. Ga gedurende al de 4 jaren dat er geregeerd wordt, de wijken in. En want van de bottom up moet je beleid maken. Ga met de wijken praten. Weet je, hearings houden in de wijken en horen, weet je, waar de schoen van, weet je, gewoon waar het klemt. Ja, waar het pijn doet. Waar het pijn doet, waar de problematieken zijn. En niet alleen maar gedurende de verkiezingscampagnes leuk komen doen in de wijken. Kap ermee, mensen. Zeker, 100%. Ja. Ja, nee, van mijn kant ook als afsluiter. Ik vind dit inderdaad een vervolg waard. Dus Gwendel, laten we zeggen dat we nog een keer het thema wonen en integratie doen. Hebben we weer misschien een nieuw stel gasten. Dus als onder de kijkers er ook mensen zijn die zeggen van ik wil meedoen. Ik heb ook een visie op wonen en integratie. Ik heb heel veel commentaren gezien. Laat het ons gerust weten. Hè, dan nodigen we jullie uit. Wat betreft mijn eigen rol. Ik zag net ook even een comment van Jaap is stil. Dat klopt. Ik ben aan het luisteren. Ik luister naar jullie. Ik luister ook naar alle commentaren die er zijn. En nou, Daschenko, ik ben het ongelooflijk met je eens. Een politicus hoort altijd onder de bevolking te zijn. Niet alleen tijdens de campagne. Zeker. En Umbiamas, ik zal dit in het papiaments doen. Wak, intention die ik ook aqui tá para nos conectar, nos meester conectar com outros. Se nos queda buscar motivo para separar, nos tá quebra. Então, de reino que tem oportunidade, nos cinco uni, então esse é señal de programa aqui. Papia ku, também tá para nos escutar ku, tá para nos compartilhar ku, pero é tem que sair, mas nem pode visitar chanco den comunidade. Então, menere a palavra é Badal e Martin Ribe Clavo. E gente mestre que era central. Nós como político não, eu aqui, bota mira que nós conhecer, at least também, dem barrio me conectar, mas só para me quedar cana, pero agora é chance de comunidade também para escolher é tipo de político não que por ajudar desenhar. Não tem outra solução. Mas o cenário que nós está aqui, nem está preparado escolher quem está assim mais bochincha. E bota mira dem peiling não também. Na Holanda é de 2 partidos mais grandes de partido que está assim mais bochincha de sentido que está corre com nós. Que está stroba. É tudo local que nós estamos aqui, está stroba nós. Então nós temos que realizar o que nós está base com ele. Então nós temos que escolher para gente que nós está mira por desenhar de verdade. Então sostener não, confiar não. Yap Yonkers está de CDA número 27. Me espero que o workers também nos sostener. Para assim é de partido que portanto não está mira e cos, homens que portinha voz para nós. Mesmo com esta conta, bota querer que me tinha capacidade, mas mostra, me tinha seguro 4 anos acaba de política e para fome tá queda mostra sempre que eu tapa é causa me tem não tem para atenção para me tem para luta para tudo ainda por ter boss. Então, e nanang me tá junto para nós chegar de break aqui, passou coisa junto nós chega mais leu que nós sou. É Islândia chiquita aqui, onde coisa de mais robês que nós assim, sim, onde coisa de mais robês que nós assim tá separar como Antillas. Então, agora que nós sentimos a diferença, então nós temos que trabalhar junto para ir adiante. Deus me agradece, tu rende, a trobe, nós como Partido Nacional, temos que passar de pré-eleição, que vai me pedir tu rende também, que agora bisa boa ainda não, vai sostener a lista dia 30 com 31 de januari, en 17 maart heb je voor de Tweede Kamerverkiezingen Jaap Jonkers, CDA, 27, Sakaba, nummer 27, en toen na Nacional, Wendel Marcelina, nummer 4. Cuidado aan Kurpa, thank you very much for today. Het is een hele interessante topic. We gaan ervoor werken.
We gaan echt ervoor werken. De participatie en de sociale kant van het statuut is een belangrijke punt. See you later. Zeker. Jo, doei.